Vandaag, dames en heren, nemen wij u mee op ons allereerste avontuur hier naar de grot van Hermano Pedro. We rijden dus naar San Pedro en ik heb de weg genomen van Los Abrigos naar El Medano. Naar waar? El Medano. El Medano. Oei, sorry juffrouw. Met accent op de E. El Medano. En wie is San Pedro? Dit is de eerste en de belangrijkste heilige van de Canarische eilanden. Santo Hermano Pedro de San José de Betancourt. Geboren te Villaflor in 1626, maar het is hier in deze grot bij El Medano dat hij als herder zijn geiten verzorgt. Aan zijn 23 verlaat hij zijn eiland en belandt uiteindelijk in Guatemala. Daar sluit hij zich aan bij de Franciscaanse orde en als broeder ontpopt hij zich als de barmhartigheid zelf. Vooral voor de minst bedeelden dan. En het is voor al deze goede werken dat hij in 2002 door de Poolse paus heilig wordt verklaard. Ja, het examen. Schrijf de wens op. Doe maar. De wens opschrijven. Allee. Jaarlijks komen hier 300.000 mensen met hun wensen. Maar? Ja. Wat heb jij nu gewenst? Ik gewenst. Nou, dat moet hij niet weten, hè? Hij? Ah! Allee, laat ik eens zien. Voilà, dames en heren. En als u ons volgende avontuur niet wil missen, druk op de subscribe-knop. En volgende week nemen wij u mee naar Villaflor. En niet vergeten te duwen, hè?